kolenslagmolen. De beek heet de Klaagbeek. De functie is elektriciteit opwekken. Hij is op maalvaardig. Hij is gebouwd in de 18e eeuw. Het is een dubbel. Hij is dubbel. Hij draait zoals je kan zien. Het is een mooie watermolen omdat het dubbel is en het draait vandaag. Kijk even onder de zijkant.